Dit is Nyunsuffu Sranang. Minister Adeline Weinerman benadrukt kracht van vrouwelijk leiderschap. Zonder institutionele versterking profiteert Suriname niet van olieinkomsten, waarschuwt Karel Ekhorst. Miljoenen Surinaamse dollar buitgemaakt bij kluisroof bij hoofdinspecteur van politie. Het blad Vers Inzicht waarschuwt voor gevolgen van politieke benoemingen zonder juiste deskundigheid. Minister Weinerman heeft zelf aangegeven bij het IMF dat Suriname tekortkomingen heeft. Een zesdehandse bus voor $70.000 gekocht voor brandweer, zegt Ebu Jones. Anyon Passi staat nog steeds recht overeind, zegt VP Rusland. Contract van Vijay Chotkan bij luchthavenbeheer met 10 jaar verlengd. Raveen Kulfat benoemd tot Chief Commercial Officer van DSB. Bazo-wet bracht gezondheidszorg in financieel avontuur, zegt IRL Pawiro Reggio. Dit is Nyunsuffu Sranang. Tijdens de Women's Leadership Summit Suriname op 24 mei 2026 gaf minister van Financiën en Planning, H.E. Doctorandus Adeline H. Weinerman, een keynote speech over het thema Women Redefining Power, Purpose and the Future. De president kon er niet bij zijn, daarom sprak Weinerman namens haar. Ze sprak over hedendaags leiderschap, vrouwelijk ondernemerschap en duurzame ontwikkeling. Leiderschap gaat volgens haar verder dan titel. Het draait om verantwoordelijkheid en visie. Ze benadrukte ook de rol van vrouwen in economie en politiek. De summit brengt vrouwelijke leiders en jongeren samen rond empowerment en toekomstgericht leiderschap. Econoom Karel Ekhorst waarschuwt dat Suriname niet goed zal profiteren van olieinkomsten zonder snelle verbeteringen in het overheidsapparaat. Hij benadrukt de noodzaak van het Spaar- en Stabilisatiefonds en de comptabiliteitswet voor het verantwoord beheren van deze inkomsten, die al in 2028 zullen binnenstromen. Ekhorst wijst op het risico dat de inkomsten verloren gaan zonder voordelen voor de samenleving. Hij stelt dat de overheid voorbereid moet zijn op scenario's met dalende olieinkomsten en dat de anticorruptiewet cruciaal is om staatsinkomsten te beschermen. Bij een inbraak aan de Justinestraat, bij een hoofdinspecteur van politie, is er voor miljoenen Surinaamse dollars aan contanten en gouden sieraden gestolen. De woning werd doorzocht en de daders namen de inhoud van een kluis mee. De politie kreeg een melding van de inbraak. Onbekenden maakten zich toegang tot het pand door deuren en beveiligingen te forceren. De daders doorzochten kasten en laden, wat wijst op een doelgerichte aanpak. Het is niet bekend van wie de gestolen spullen zijn. De goudprijs is sterk gestegen, wat leidt tot een nieuwe goudkoorts in Suriname, vooral in het district Brokopondo. Tienduizenden goudzoekers, waaronder Surinamers en buitenlanders, werken nu vooral illegaal in de sector. De stijgende goudprijs, veroorzaakt door wereldwijde spanningen, maakt goudwinning een snelle manier om geld te verdienen. Er worden grote stukken bos gekapt en goudzoekers leven maanden in eenvoudige kampen. De Surinaamse economie is afhankelijk van goud, maar de staat verliest veel geld door illegale activiteiten. Milieuorganisaties waarschuwen voor schade aan natuur en gezondheid door vervuiling en verloren bossen. Ondanks de risico's blijven mensen goud zoeken. In het blad VES Inzicht van de Surinaamse Vereniging van Economisten, VES, wordt gewaarschuwd voor de gevolgen van politieke benoemingen waarbij deskundigheid niet goed meeweegt. Bestuurders moeten nu rekening houden met strengere eisen aan transparantie en verantwoord bestuur. Nieuwe wetgeving legt meer verantwoordelijkheden en aansprakelijkheden op en accountants en toezichthouders kijken kritischer naar bestuurders. De VES merkt op dat de kwalificaties van benoemde personen vaak niet voldoen aan functieprofielen, wat problemen veroorzaakt binnen staatsbedrijven en ambtenarij. Er is een oproep aan beleidsmakers om recente benoemingen kritisch te evalueren en ervoor te zorgen dat bestuurskwaliteit en onafhankelijkheid gewaarborgd blijven. Vrijdag 22 mei 2026 werden 3 voormalige politieke ambtsdragers gehoord op grond van een vordering van de procureur-generaal. Er wordt onderzoek gedaan naar mogelijke onregelmatigheden bij Gilmore Hoefdraad, Nur Mohammed en Somo Hartjo. De hoorzitting van gewezen minister van Openbare Werken, Riyad Nur Mohammed, zal niet openbaar plaatsvinden. Rabin Parmesar,
voorzitter van de commissie belast met het horen van politieke ambtsdragers, zegt dat Nur Mohammed zelf aangegeven heeft geen openbare behandeling te wensen. Dat respecteren we dan, zegt de commissievoorzitter. Hij legt uit dat hoorzittingen van de Nationale Assemblée doorgaans niet openbaar zijn. Assembleelid Bronto Somoharjo, PL, wil dat zijn hoorzitting volgens de wet in staat van beschuldigingsstelling en vervolging politieke ambtsdragers openbaar is. Hij vindt dat de samenleving moet kunnen volgen wat er besproken wordt. Somoharjo heeft dit schriftelijk gevraagd aan de voorzitter van de commissie, Rabin Parmesar. Hij is een van de 3 ex-ministers tegen wie het Openbaar Ministerie een rechtszaak begint. Somoharjo gelooft dat het volk recht heeft op transparantie en heeft gezegd dat hij geen geheimen heeft. De beslissing over de openbaarheid ligt bij de Nationale Assemblée. De hoorzitting is gepland op vrijdag 22 mei om 11 uur. Advocaat Merwin Dubois heeft ex-minister Gilmore Hoefdraad vertegenwoordigd tijdens een hoorzitting van het parlement. Dit gebeurde nadat procureur-generaal Garcia Parag-Singh een zaak tegen Hoefdraad had ingediend. Dubois benadrukte dat Hoefdraad recht heeft om zichzelf te verdedigen, wat leidde tot kritiek van VHP-leden die de hoorzitting verliet. Hoefdraad zelf verklaarde dat zijn afwezigheid geen gebrek aan respect is en dat hij denkt dat de rechterlijke macht partijdig is. Hij vreest voor zijn veiligheid en beschuldigt het OM van politieke motieven en het schenden van wetsprincipes. Ook stelde hij dat Interpol zijn vervolging als politiek beladen beschouwt. Voormalig minister Riyad Nur Mohammed verklaarde tijdens zijn hoorzitting dat alle stappen rondom het Pan American Real Estate woningbouwproject volgens de regels zijn verlopen. Hij verscheen voor een commissie die politieke ambtsdragers hoort na een verzoek van de procureur-generaal om hem te vervolgen wegens vermeende onregelmatigheden. Nur Mohammed benadrukte dat het ministerie van Openbare Werken en andere betrokken instanties, zoals het ministerie van Financiën, bij het project waren betrokken. Hij vond het verzoek van de procureur-generaal verrassend, aangezien hij al meerdere keren was gehoord zonder status van verdachte. De commissie zal na de hoorzittingen bijeenkomen om advies uit te brengen aan de Nationale Assemblée. De 29e bijeenkomst van COFCOR binnen CARICOM, geleid door minister Melvin Bouva, heeft een sterke oproep gedaan voor meer regionale samenwerking. Bouva benadrukte dat eenheid cruciaal is in de veranderende geopolitieke wereld om relevant te blijven. Suriname was de gastheer van de conferentie waar ministers overlegden over internationale partnerschappen en mondiale vraagstukken. Er werden gesprekken gevoerd met Saoedi-Arabië, het Verenigd Koninkrijk, Oostenrijk, de Verenigde Arabische Emiraten, Japan en Singapore. De situatie in Haiti en ondersteuning voor Belize en Guyana werden ook besproken. Er is gesproken over mogelijke uitbreiding van CARICOM met Bermuda en Frans-Guyana. Het Internationaal Monetair Fonds, IMF, heeft vastgesteld dat Suriname niet klaar is voor de olieboom die in 2028 begint. Minister Adeline Weinerman van Financiën en Planning heeft dit bevestigd. Op de eerste plaats laat mij aangeven, als je het rapport goed gelezen wordt, dan zullen we zien dat er duidelijk is aangegeven door IMF dat op ons verzoek, en daar heb ik het over Suriname, wij als minister van Financiën een verzoek heb gedaan aan IMF om een scopingmissie uit te voeren hier in Suriname. Dat hebben ze ook gedaan in februari, waarbij ze natuurlijk met ons allemaal, alle verschillende afdelingen van het ministerie, met ook andere actoren buiten het ministerie gesprekken hebben gevoerd. Wij hebben vanaf het begin ook aan hun doorgegeven dat wij voelen dat wij niet ready zijn. We zijn ook niet zo ready, er is nog heel wat te doen om in elk geval ons klaar te stomen voor die periode. En dat is allemaal ook duidelijk in het rapport aangegeven. Dus de bevindingen die IMF heeft aangegeven, zijn ook zaken die wij aan hun hebben voorgehouden, wij samen hebben besproken met hun. En uiteraard hebben ze aanbevelingen gedaan hoe een paar zaken zouden kunnen aanpakken. En dat hebben we ook samen met hen besproken. Dus er is niets anders dan wat wij zelf ook vanaf het begin hebben gezegd. Niet alleen aan IMF, maar ook aan alle andere organisaties die we hebben gesproken in de afgelopen periode.
voelen dat we in Israël zijn en dat we nog heel wat te doen hebben. En we hebben ze ook om advies gevraagd hoe we het verder aan te pakken. Kijk, laat mij zeggen, bij mijn aantreden heb ik natuurlijk met de mensen gezeten. We hebben ook een snelle inventarisatie gedaan. We hebben gekeken naar wat er allemaal op het ministerie zit aan capaciteit. En ja, wij moeten dat dus erkennen. Er is heel wat brain geweest vanuit het ministerie, niet alleen op die afdeling, ook op andere afdelingen. Waardoor wij niets anders zouden kunnen doen om te kijken naar hoe moeten we dat allemaal versterken. Wij hebben dan, we proberen, om het zo te zeggen, het aantrekken van kaders. Daar gaan we eigenlijk nu echt op moeten gaan zitten. Helaas is het natuurlijk niet zo makkelijk om kaders aan te trekken. Je weet hoe het is nu. De meeste van de kaders die gaan natuurlijk naar waar zij beter verdienen, om het zo te zeggen. Maar helaas, dat is een situatie waarmee wij nu te dealen hebben. Dat hebben we ook met IMF besproken. Dat weten zij tenminste ook. Het is een beetje een extra druk op degene die er is. En, of die er zijn, want niet alleen op die afdeling nogmaals. En wij gaan in de komende periode eraan moeten werken en kijken hoe we extra mensen, extra kader kunnen aantrekken. Als het middels een extra beloning is of wat dan ook, dat moeten we allemaal bespreken. Maar we moeten dat doen. Anders zitten wij werkelijk in die periode, we zitten nu in die periode waarbij we dat allemaal zouden kunnen doen. En om eigenlijk dit alles te kunnen oplossen, zullen we dat moeten doen. We zullen meer mensen moeten aantrekken, meer kaders, beter betaalde mensen, dat is het. NDP-parlementariër Eboo Jones is bezorgd over de aankoop van een brandweerbus in Suriname voor $70.000 Amerikaanse dollars, die volgens hem op een corrupte manier is aangeschaft, omdat een vergelijkbare bus slechts $35.000 kost. In ons betoog en daarna hebben we gemerkt dat de brandweer een lijst heeft overhandigd, voorzitter, met onder andere een wagenpark en voertuigen en dergelijke. Met alles. Maar als je de balans opmaakt van wat ze hebben en wat bruikbaar is, dan hebben we een probleem in dit land. En dan mag die minister het beste wil hebben. En dan mogen de brandweerlieden beste wil hebben. Maar het gaat niet werken. Dus wetten maken is interessant, maar geef de mensen die uitvoering moeten geven aan de wetten daadwerkelijk datgene wat ze nodig hebben om het te doen. En in die lijn heb ik die minister gevraagd om me te antwoorden op de vraag hoe het zit met die voertuigen die op corruptieve wijze aangeschaft is geworden voor de brandweer. Ik vraag nog steeds die bus, $70.000, waarvan we weten dat als je nu naar een busmarkt gaat, een automarkt en je koopt een bus, $35.000 heb je al een bus. Maar meer nog, een bus rijdt in de, voorzitter, goudmijnen. Dus een zesdehandse bus voor $70.000. En ik wil dat die minister me daarop antwoord geeft. Wat zijn de maatregelen die getroffen zullen worden om ervoor te zorgen dat die gelden die door de vorige regering besteed zijn geworden dat ze teruggebracht worden. En dan kom ik terug op mijn nieuw lid met betrekking tot het verschil willen zijn. Helpt u mij daarin om die regering te vragen om verantwoording van die vorige regering daadwerkelijk, voorzitter, af te dwingen. Dat is waar het om gaat. Het is zeer belangrijk. Want doen we dat niet, en dan praten we nog niet eens over die trucks. Niet die trucks, die pick-ups die aangeschaft zijn geworden, waarvan we weten dat de eigenaren waren
dat die auto's al waren bij mensen hier in Suriname en rondreden in Paramaribo. En op basis daarvan verzameld zijn geworden om vervolgens verkocht te worden aan die overheid alsof het afkomstig is van een automarkt. Dat zijn belangrijke zaken, want als je dat niet doet, dan gaat die brandweerman bij een grote brand zijn brandweerschoenen met tie-wrap moeten vastmaken. En toen dat beeld de wereld in werd gegooid, tijdens die vorige regering, is er een hele sensatie eromheen gemaakt. En alles eromheen, maar vraag die brandweermannen als ze genoeg schoenen hebben. Hè? Als hun schoenwissel en hun persoonlijke uitrusting, als het voldoet aan de vereisten. Vraag ze zijn hier. NDP-fractieleider Rabin Parmesar wil een overzicht van de voertuigen en materialen die de brandweer de afgelopen 15 jaar heeft aangeschaft. Vicepresident Gregory Rusland van de Nationale Partij Suriname NPS zegt dat de verkiezingsslogan Anyun Passie nog steeds relevant is. De NPS heeft 34 zetels nodig voor een zelfstandige uitvoering van haar visie, maar heeft slechts 6 zetels en werkt daarom samen met andere politieke partijen. Rusland legt uit dat hoewel de NPS eigen plannen heeft, het huidige systeem samenwerking vereist. Hij is tevreden met de koers van de partij, waaronder plannen voor betaalbare woningen en verbeteringen in onderwijs. De regering Siemens Rusland werkt aan financiële stabiliteit en aan het wegwerken van achterstanden in verschillende sectoren. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme heeft bevestigd dat het contract van Shotcan bij luchthavenbeheer met 10 jaar is verlengd. Hij gaf geen details over het salaris en de voorzieningen. De RVC is tevreden met Shotcan als directeur. Landveld zegt dat de salarisbedragen op social media onjuist zijn. Op social media verscheen een bericht over de contractverlenging van directeur Vijay Shotcan van NV Luchthavenbeheer met hoge bedragen in Amerikaanse dollars. Dit werd ook gedeeld door DNA-lid Amirani Jarbandhan. Zij werd gevraagd om binnen 24 uur een rectificatie te plaatsen over de naam van Shotcan. Jarbandhan plaatste een rectificatie waarin zij aangaf dat de informatie niet van haar kwam, maar vermoedelijk door paginabeheerders was gedeeld. Ze benadrukte dat de informatie niet waar was en bood haar excuses aan Shotcan. Daarnaast meldde ze dat er een neep-account van haar is aangemaakt. De verlenging van Shotcans contract met 10 jaar is bevestigd door minister Raymond Landveld. Swami Girdhari, secretaris van de Vereniging van Economisten in Suriname, VES, vindt de wijziging van de Comptabiliteitswet 2024 ondoordacht en riskant voor het financieel beheer van de staat. Hij waarschuwt dat deze aanpassing kan leiden tot onbeperkte staatsuitgaven, wat inflatie en armoede kan verergeren. De wet legt afspraken vast voor duurzaam beheer van staatsfinanciën, vooral met toekomstige olieinkomsten in gedachten. Girdhari vreest dat uitstel van de wet en het gebruik van de Comptabiliteitswet 2019 voorkomt dat er gespaard wordt. Hij adviseert om de wijzigingen in te trekken en het ministerie van Financiën grote veranderingen te laten doorvoeren. Minister André Muzikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, VWA, zegt dat de maatregelen tegen het vertrek van verpleegkundig personeel uit Suriname niet werken. Hij merkt op dat mensen de regels omzeilen en zelfs vanuit het vliegtuig groeten. Dit probleem is er al sinds 2014, toen meer dan 900 verpleegkundigen naar het buitenland vertrokken voor een beter leven. In 2024 besloot de regering de kosten voor het waarmerken van diploma's en het aanvragen van bevoegdheidsverklaringen te verhogen van $250 Surinaamse dollar naar $1000 Amerikaanse dollar om dit vertrek moeilijker te maken. Minister Muzikaba benadrukt dat hij deze maatregel blijft handhaven, maar vindt het belangrijker een goede omgeving te creëren, zodat verpleegkundigen willen blijven. De werkgroep Nieuwe Loonreeks heeft een tussentijds rapport gegeven. En ik heb dat intussen ook besproken met NZR. En eigenlijk zegt NZR Nationaal Ziekenhuisraad, zegt we kunnen leven als we dit kunnen bewerkstelligen, hebben we een goede basis gelegd.
Dan kunnen we inderdaad de mensen een extra motivatie geven om die weg te gaan. Maar let wel, het is niet alleen het loon dat een rol speelt. Werkomstandigheden, carrièrepad, huisvesting. Ja, dat zal worden opgepakt met het programma van de president. We zullen de twee overkoepelende bonden hebben grond gekregen bij de vorige regering. Er zijn wat problemen met beschikkingen, maar die dingen gaan we regelen. Het is papierwerk. En er is afgesproken met de bonden dat we ze gaan intappen in het woningbouwproject van de regering. Zodat inderdaad de verpleegkundigen op een relatief snelle manier met een goede rente, lage rente aan huisvesting kunnen komen. En ik wil van de gelegenheid gebruik maken, want ik volg de discussies in die samenleving. De verpleegkundige, de zorgwerker, moeten we extra koesteren. En ik vraag iedereen om dat te doen. Niet omdat ik minister ben van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid. Maar laten we de vraag vandaag stellen en beantwoorden. Aan wie trekt de wereld? Aan metselaars nog? Aan timmerlieden? Aan militairen? Aan politieagenten? Noem maar op. En allemaal zijn belangrijk. Allemaal moeten er zijn. Maar aan wie trekt men? Aan die zorgwerker. Aan die trekt men. Dus het is niet alleen de taak van minister Misikaba, maar de taak van die totale samenleving om ervoor te zorgen dat we die zorgwerker motiveren, want die is gedemotiveerd door verschillende omstandigheden, dat we die motiveren om te blijven in Suriname en niet weg te gaan en extra incentives te geven. En als ik bezig ben die extra incentives te bewerkstelligen, dat andere mensen me niet schuin aankijken. Want uiteindelijk, en ik ga je uno siki, maar if we na siki zijn we allemaal precies daarbij die verpleegkundigen. Ja, dus het is een zaak voor die totale samenleving. Dus afgesproken is, om terug te komen op uw vraag, dat die werkgroep op basis van de impulsen die gegeven zijn door NZR weer aan de slag gaat. En binnen enkele weken moeten we dan het eindrapport hebben. En wat mij betreft, ook tegen de achtergrond van wat ik daarnet heb gezegd, dat we gelijk toe overgaan ter implementatie van die nieuwe loonreeks, zodat de mensen financieel een herwaardering hebben. En dan werken we verder aan dat van woningbouw, zodat zij ook aan goedkope woningen kunnen komen. Edu Jones, NDP-parlementariër, heeft gehoord dat de politieteams voor onderzoek bij het ministerie van LVV, Grassalco en Openbare Werken zijn ontmanteld. Hij vraagt de minister van Justitie en Politie waarom het onderzoek is gestopt. Jones noemde specifiek de naam van voormalig LVV-minister Pralat Seudin bij het onderzoek van LVV. VHP-fractieleider Aziz Kayadin vindt het onacceptabel dat de naam van Seudin genoemd is en wil ook uitleg over het stopzetten van het onderzoek. Ravin Kulfat is in april 2026 benoemd tot Chief Commercial Officer, CCO, van de Surinaamse bank NVDSB met goedkeuring van de Centrale Bank van Suriname. Hij is verantwoordelijk voor de commerciële strategie en het versterken van de commerciële activiteiten van DSB. Kulfat werkt sinds 2013 bij de bank en heeft diverse functies vervuld, waaronder Head of Commerce en Manager Corporate Banking. DSB heeft vertrouwen in zijn ervaring en inzet. In zijn rol zal hij zich richten op duurzame klantrelaties en strategische marktontwikkeling. De directie bestaat nu uit 4 statutaire directeuren. Alexander van Petten, Chief Operations Officer, COO. Waldo Halfwood, Chief Financial Officer, CFO. Ashna Kamta, Chief Risk Officer, CRO. Ravin Kulfat, Chief Commercial Officer, CCO. De basiszorgwet, BASO, is volgens arts Gerald Pawiroretjo onvoldoende financieel doorgerekend en heeft de gezondheidszorg in een financieel avontuur gebracht. Hij vindt het positief dat iedereen verzekerd is van zorg, maar de financiering is problematisch.
De overheid betaalt de premies voor mensen onder de 16 en boven de 60 jaar. En subsidies voor ambtenaren zijn ook een zorgpunt. Dus op een goed moment, en houdt u me het jaar ten goede, heeft de overheid bedacht om een BASO-wet te maken. Op zich is daar niks mis mee. De bedoeling kun je zeggen van dat is een goede insteek. Alleen het probleem is dat die wet nooit is doorgerekend. En dat is een fenomeen dat we wel vaker bij overheden aantreffen. Dat men een wet maakt op basis van eigen overwegingen, misschien politieke overwegingen, misschien populistische overwegingen. En niet doorrekent wat het gaat kosten op termijn. En als je dat kostenplaatje niet hebt, dan maak je dus iets waarvan je eigenlijk aan een financieel avontuur begint. En het komt er een beetje op neer dat in de wet staat dat de overheid de premie betaalt van iedereen. Dus om te beginnen moet iedereen verzekerd zijn. Dat hoort zo, dat is een goede zaak. Maar iedereen jonger dan 16 en ouder dan 60, daar wordt van overheidswegen de premie betaald. En voor alle andere actieve ambtenaren, noem maar op, en allen die aan hun verbonden zijn, familie, etc., voor die wordt de helft van de premie betaald. Nou, dan moet je wel zeker weten dat je het budgetair in je begroting wel kunt redden. En nu is gebleken dat dat niet mogelijk is. De zorg is nogmaals heel duur. En je kunt niet alles gratis geven. En als je dat wil doen, dan moet je ervoor zorgen dat je het ergens anders vandaan haalt. En één methode om dat te doen is via belastingen. Nu zijn belastingen nergens populair, maar we moeten wel begrijpen dat deze voorzieningen ergens van betaald moeten worden. Het komt niet uit de lucht vallen. Want als het niet uit de lengte gaat, moet het uit de breedte gaan. Dus willen we gratis gezondheidszorg en we zeggen ja, dat moet, dan moeten we gaan kijken van hoe we het gaan betalen. En nogmaals, het geld gaat niet van donoren uit het buitenland komen. We gaan het zelf moeten betalen als Surinamers. We gaan het zelf moeten opbrengen met onze eigen inspanningen. Ja, dan zou je moeten kijken uit welke belasting je het gaat halen. Maar belastingverhogingen die zijn nooit populair. Dus uiteindelijk, als dat ook niet kan, dan loopt het vast. En dat is eigenlijk wat nu een beetje aan het gebeuren is. En vandaar mijn pleidooi om opnieuw naar die BASO-wet te kijken. Er zitten wat manco's in. De minister heeft zelf aangegeven dat dat inderdaad op de agenda staat. En ik denk dat we dat als parlement samen met de regering en deskundigen natuurlijk, dat we nu eens een keer goed een reparatie moeten gaan plegen van de bestaande wetgeving. Vervolgens moet de overheid gaan kijken hoe we dat gaan financieren. Pawiro Reggio stelt dat het budget niet haalbaar is door hoge zorgkosten en zonder nieuwe financieringsbronnen zal de zorg vastlopen. Daarom moeten de wetgeving en het Staatsziekenfonds, SZF, worden aangepast en terugkeren naar hun kerntaken. Minister Andrew Basaron van Economische Zaken Ezoti zegt dat er strengere controles op kassabonnen nodig zijn om meer transparantie te creëren. Het ministerie voert zelf geen controles uit op BTW-afdracht. Deze verantwoordelijkheid ligt bij de Belastingdienst. De Economische Controledienst, ECD, kijkt naar hoe producten op kassabonnen staan vermeld. Winkeliers moeten duidelijk laten zien welke producten zijn gekocht en wanneer BTW is berekend. Burgers worden gevraagd om niet-conforme kassabonnen te fotograferen en naar EZ te sturen. Er wordt gewerkt aan moderne kassasystemen die aan Belastingdienstvereisten moeten voldoen. Ondernemers kunnen deze systemen aanschaffen met mogelijke financiering. De ECD blijft controles uitvoeren samen met commissariaten. De Nationale Assemblée heeft de gewijzigde wet Brandweer Suriname 1993 aangenomen met 39 stemmen. Deze nieuwe wet biedt het Korps Brandweer Suriname een modernere basis voor brandpreventie, brandbestrijding en hulpverlening. De wetswijziging moet ervoor zorgen dat het korps beter kan functioneren in het beschermen van levens, dieren, woningen en goederen. Verder bevat de wet regels voor het omgaan met ontvlambare en ontplofbare stoffen. Assembleevoorzitter Michael Ashwin Adin prees de samenwerking binnen het parlement en met deskundigen. Ook vicepresident Gregory Rusland benadrukte dat de brandweer meer doet dan alleen brandbestrijding. Preventie en bescherming zijn ook belangrijk. De wet wordt gezien als een belangrijke stap voor de brandweer.
Sharmila Ramadien, directeur Integrity and Governance Suriname, uitte haar zorgen over het benoemingsbeleid voor raden van commissarissen RVVCS. Ze zei dat het huidige beleid ernstig tekortschiet, ondanks beloften om dit te verbeteren en competente mensen aan te stellen. Ramadien pleit voor een herziening van het toezicht in parastatale bedrijven, waarbij de belangen van het bedrijf voorop staan. Toezichthouders moeten onafhankelijk en bekwaam zijn en mogen niet operationeel werken. Ze benadrukt het belang van een goede selectie op basis van kennis en karakter. Ramadien roept mensen op voor RVC-functies om kritisch naar hun toegevoegde waarde te kijken. VHP-assembleelid Mahinder Yogi heeft de regering Simons Rusland flink bekritiseerd. Hij stelt dat de beloften van de verkiezingscampagne niet zijn nagekomen en dat het aan duidelijk beleid en transparantie ontbreekt. Na bijna een jaar zijn er weinig veranderingen zichtbaar voor de samenleving. Yogi merkt op dat de regering niet goed omgaat met financiën en weinig verantwoording aflegt aan de Nationale Assemblée. Hij wijst ook op ongeschikte benoemingen in staatsbedrijven. Verder signaleert hij problemen met wateroverlast, infrastructuur, criminaliteit en gezondheidszorg. Ook de staatsschuld groeit, terwijl de bevolking armoede ervaart. Yogi noemt spanningen binnen de coalitie door verschillende belangen. Minister André Muzikaba heeft tijdens een persconferentie gezegd dat momenteel slechts 3 van de 10 operatiekamers van het academisch ziekenhuis Paramaribo operationeel zijn. Het doel is om dit aantal op korte termijn te verhogen naar 7 of 8 en tegen het einde van het jaar alle 10 in gebruik te nemen. Het grootste probleem is een tekort aan gespecialiseerde verpleegkundigen, waarbij velen de afgelopen jaren zijn vertrokken. Er zijn echter honderden verpleegkundigen bijgekomen en opleidingsinstituten zoals COVAP blijven nieuwe verpleegkundigen opleiden. Tussen 2019 en nu zijn ongeveer 937 verpleegkundigen vertrokken, terwijl bijna 300 zijn opgeleid, waardoor er een tekort is. Ondanks deze kloof wordt het systeem volgens de minister draaiende gehouden door voortdurende opleidingen en de inzet van Filipijnen en Cubanen. President Jennifer Siemens ontvangt verkeerde adviezen van onvoldoende gekwalificeerde adviseurs in haar poging om de Surinaamse luchtvaartsector te herstellen, zegt oud-piloot Romeo Stienstra. Hij vindt het gênant dat het staatshoofd door laag kader wordt geadviseerd. Foute prioriteiten leiden tot slechte aanpak van belangrijke problemen in de sector. Er wordt geld geleend voor een duur Instrument Landing System, ILS, terwijl er goedkopere GPS-systemen beschikbaar zijn. 2 dringende zaken zijn de situatie bij de SLM en de internationale blacklisting van de sector, waarbij Stienstra pleit voor snellere oplossingen. Jennifer van Dijk-Silos heeft kritiek geleverd op het benoemingsbeleid van de huidige regering. Ze vindt dat politieke partijen moeten eisen dat er nieuw leiderschap komt, wat inhoudt dat mensen vervangen moeten worden en de ideologie van de partijen duidelijker moet zijn. Ze merkte op dat mensen binnen partijen vaak te comfortabel zijn na verkiezingsoverwinningen. Volgens haar zijn de keuzes voor benoemingen binnen de coalitie discutabel en komen er vaak onkundige of corrupte mensen naar voren. Ze toonde aan dat de president hier verantwoordelijk voor is en vroeg haar om de samenstelling van haar kabinet te heroverwegen. Advocaat Serena Essert heeft in de media gesproken over de in staat van beschuldigingsstelling van 3 ex-ministers door het Openbaar Ministerie. Er werd ook ingegaan op de rol van de procureur-generaal, die schriftelijk zal reageren op vragen van de DNA. Dit leidde tot kritiek van enkele DNA-leden. Essert benadrukte dat de Nationale Assemblée niet de rol van rechter moet spelen, maar moet beoordelen of de aanklacht in het algemeen belang is. Ze hoopt dat de DNA een goed besluit kan nemen en dat de 3 machten constructief met elkaar blijven omgaan. De Haitiaanse ondernemer Jean Saya Mixon zegt dat hij recent de kans had om tweede op de kandidatenlijst van de Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij ABOP te staan. En om nummer 9 bij de vooruitstrevende hervormingspartij VHP. Hij heeft beide voorstellen afgewezen omdat hij zich niet klaar voelde voor deze stappen. Hij uitte zijn ongenoegen over de kritiek van NDP-parlementariërs op zijn eerdere rol als adviseur van de Juspol-minister.
Saya vraagt zich af welk voorbeeldfiguur hij nog moet zijn, terwijl hij de gemeenschap ondersteunt en zijn belastingen betaalt. Hij beweert dat er een dossier ligt over een NDP-minister dat leidt tot opsluiting. Alhoewel hij geen naam wenste te noemen, stelde hij wel dat het om iemand gaat die dicht bij president Jennifer Simons staat. President Jennifer Simons van Suriname wijst erop dat de wateroverlast in Paramaribo niet alleen door zware regen komt, maar ook door slecht ruimtelijk beleid en gebrek aan onderhoud aan waterafvoer. Ze zegt dat de stad niet goed gebouwd is en dat er structurele keuzes gemaakt moeten worden om overstromingen te verminderen. Lage gebieden zijn kwetsbaar door ondoordachte ontwikkelingen. De regering heeft maatregelen genomen, zoals het versnellen van processen om extra machines voor waterafvoer in te zetten. Experten zullen helpen bij het maken van een nieuw ontwikkelingsplan voor Paramaribo, met aandacht voor waterbeheer en bouwvoorschriften. Simons roept burgers op om hulp te zoeken bij noodsituaties en contact te zoeken met districtscommissariaten of hulpdiensten, zodat ondersteuning sneller kan worden georganiseerd. Binnen de vakbond van het Directoraat Openbaar Groen en Afvalbeheer is er onrust ontstaan nadat de ondervoorzitter Miquel Menes door het bestuur is afgezet. Het bestuur onder leiding van voorzitter Miquel Salons beschuldigt Menes van het niet geven van accurate informatie. Menes ontkent deze beschuldigingen en zegt dat een algemene ledenvergadering nodig is om hem af te zetten. Hij is teleurgesteld in Salons, die volgens hem de regels van de vakbond overtreedt. Menes vraagt om snel een ledenvergadering te organiseren en verwacht binnen 24 uur een reactie van het bestuur. Het stopzetten van de werkzaamheden van de Anti-Money Laundering Project Implementation Unit, AMLP-IU, leidt tot grote zorgen over het beleid tegen witwassen en terrorismefinanciering in Suriname. De Stichting Economisch Onderzoek en Beleidsadvies Suriname, SEOB, waarschuwt dat de unit een belangrijke rol speelde en dat er nu een gebrek aan coördinatie en monitoring is. Dit is zorgwekkend, vooral met de komende evaluatie van de Caribbean Financial Action Task Force, CFATF, in 2026 en 2027.